Goedemorgen iedereen. Ik hoop dat alles goed met jullie gaat. Ik moet zeggen, de afgelopen dagen heb ik geen video opgenomen, omdat het... het was hectisch, maar hectisch in de zin van dat er heel veel gaande is op energetisch vlak. Waardoor ik soms letterlijk momenten had waar mijn mind volledig blank ging en dat ik eigenlijk niet meer wist wat ik aan het zeggen was. En dat is voor mij altijd al een teken geweest dat de energieën heel hoog zijn en dat er weer heel nieuwe downloads komen. Wat dat niet zo verwonderlijk is, aangezien we morgen 11-11 zijn. Nu, 11-11 is elk jaar een portaal, net zoals dat er 10-10 is en nog vele andere portalen. Maar wat maakt morgen nu eigenlijk wat speciaal? Omdat het energieportaal van morgen eigenlijk een portaal, een doorgang is naar een nieuwe fase. Een nieuwe fase in de ontwikkeling, een nieuwe fase in het ascensieproces van de aarde en dus eigenlijk ook van al zijn bewoners. En dat is hetgeen wat je ook nu ziet gebeuren, gewoon collectief massaal, dat er heel veel angsten naar boven komen. Maar natuurlijk is dat de bedoeling, want bepaalde mensen zijn zo koppig dat ze gewoon niet willen ontwaken. En die dus blijven vasthouden aan hetgeen dat ze kennen en blijven vasthouden aan die oude structuren. En je zal merken dat degenen die blijven en koppig blijven tegenstrubbelen en tegen de stroom ingaan, dat die het altijd maar lastiger en lastiger en lastiger gaan krijgen. En dat is hetgeen wat er gebeurt. Maar naarmate dat er natuurlijk veel meer wordt geschud en door die zeef gegaan wordt en dus die schaduwen en de donkere lagere energieën loskomen, hoe meer dat die in het collectief terechtkomt. En als jij al werk gedaan hebt en gevoeliger bent voor energie, dan ga je dat oppikken. Maar weet dat dat niet jouw energie is, dat niet jij is die weer doorheen een heel die donkere nacht van de ziel gaat. Ja, het kan zijn dat je inderdaad weer een aantal schaduwen mag aankijken en nog op een diepere laag mag gaan werken aan jezelf. Maar het gaat niet meer zo heftig zijn zoals dat het ooit geweest is. En deze nacht kreeg ik ook een aantal boodschappen door om vandaag te delen met jullie in de video over de betekenis van 11-11. En eigenlijk ook naar wat dat eigenlijk voor 2022 en 2023 te maken heeft. En hoe dat zich ook speelt naar tweelingvlamconnecties, maar ook ruimer naar gewoon ontwikkeling van elke ziel op zich. En dat probeer ik, of ga ik proberen, op een hele duidelijke, eenvoudige manier uit te leggen in deze video. Dus om dat uit te leggen is het belangrijk dat we eerst eventjes teruggaan naar 2020. Wat is er gebeurd in 2020? Vorig jaar dus, is heel de coronacrisis en dergelijke meer gekomen. Dat was om heel veel mensen wakker te maken, om die diepe angsten te triggeren en om mensen letterlijk via een virus eigenlijk de kans te geven om oude zaken, oude ballast, oude bagage, oude energieën, oude trillingen die zodanig vastzitten in ons systeem, om dat los te laten. Niet iedereen is daar natuurlijk in geslaagd. De zielen die besloten dat de komende energieën, de hogere energieën die naar de aarde komen, dat dat voor hen te lastig was en dat ze eigenlijk nog niet klaar waren om die nodige lessen te leren, die mensen hebben ondertussen besloten als ziel om de aarde te verlaten. Hoe lastig en hoe moeilijk dat ook is om dat te aanvaarden voor de mensen die achterbleven. Maar wanneer je probeert te bekijken vanuit de hoger bewustzijn, vanuit het standpunt van de ziel, dan ga je het hogere en het hele grotere plaatje eigenlijk van heel die pandemie, van alles wat er gaande is, nu nog steeds, ga je beter gaan begrijpen. Nu, 2020 was doel, het hoofdthema, afbreken van het oude. Ik had al gezegd, begin 2020 en 2019, dat er heel veel, ik heb dat ook in mijn boek geschreven, dat er heel veel zaken zouden gebeuren met als doel om het oude af te breken. Gekoppeld aan de mannelijke en de vrouwelijke energieën die in elk van ons aanwezig zijn, maar die eigenlijk de hoofdenergieën zijn van het leven. Want wat is er gebeurd? Van zodra dat de bron besliste om zichzelf te gaan ervaren via zielen, als het ware, dan is er automatisch een afsplitsing gebeurd van de mannelijke energie, waardoor je natuurlijk die twee eenheid kreeg van mannelijkheid en vrouwelijkheid. En tegelijkertijd natuurlijk ook die dualiteit. Nu, 2020 was de bedoeling dat de vrouwelijke energie
veel meer in haar kracht ging komen staan. En dat is ook hetgeen wat gebeurd is als je met tweelingvlammen werkt of als je gewoon wat het grotere geheel had gaan bekeken. Veel meer mensen kwamen in contact met het intuïtieve. Gingen op zoek naar antwoorden in het spirituele, in het alternatieve of wat dan ook. Ze gingen veel meer, ze waren eigenlijk gepusht, gedwongen door de lockdowns en zo meer, om naar binnen te gaan, letterlijk binnen te blijven. Dus dat was er ook allemaal met als doel om onszelf weer, degene die het nog niet gedaan hadden, uit eigen beweging, om eigenlijk nu onder druk van het universum te zijn van oké, kijk, nu is het genoeg, nu is de laatste kans om naar binnen te gaan en om jezelf aan te gaan kijken, om die verbinding met jezelf te maken. Te gaan kijken wat je nog niet gelukkig bent, wat je nog te veel compromissen maakt en jezelf eigenlijk niet volledig de wereld inzet en gaat gaan stralen. Natuurlijk, het volledige de wereld inzetten, dat is die mannelijke energie. Maar de mannelijke energie was op dat moment er nog totaal niet klaar voor. En dat is hetgeen wat er nu gebeurd is in 2021. En dat is wat je ook ziet gebeuren nu, gewoon in de maatschappij, op groter geheel. Dus je hebt altijd een microcosmos, die gaat op het vlak van jouzelf, van jouw ziel, van jouw eigen essentie. Maar dan heb je ook het grotere, macrocosmos, op het vlak van de wereld, maatschappijen, structuren, landen, en dan ook ruimer zelfs nog het universum. Nu, daar gaan we het niet over hebben, we gaan het gewoon eenvoudig houden. Maar dus 2021 was het verder afbreken van die mannelijke energie. Dus zodanig dat die mannelijke energie de vrouwelijke energie kon volgen en dat die ook zichzelf kon gaan healen. En wat was de bedoeling daarvoor? Dat degenen die puur en enkel alleen maar nog vanuit die mannelijke energie functioneren, dat die ervaringen zouden meemaken in dit leven, nu in dit jaar bedoel ik, zodanig dat ze ook weer nog meer gedwongen worden om verbinding te maken met die vrouwelijke energie. Met die geheelde vrouwelijke energie. En hoe gebeurde dat? Dat gebeurde natuurlijk in relaties. Meestal in relaties waarin dat, zeker als het gaat in tweelingvlam connecties, waarin dat eigenlijk dan de mannelijke energie verbindt met de vrouwelijke energie. En een stuk opkijkt naar die Divine Feminine, die al heel veel zaken geheeld heeft in 2020 en ervoor zelfs nog, om te gaan kijken van hoe doet zij het? Wat maakt dat zij nu zo blijft vertrouwen in dingen dat ze nu ziet? Wat maakt dat ze blijft vertrouwen op de intuïtie? En op die manier werd en blijft en is die nog steeds eigenlijk het licht voor die Divine Masculine, die nog steeds vanuit die vervormde energieën aan het functioneren was dit jaar. Nu zijn we gekomen morgen naar het 11-11-portaal. Het 11-11-portaal gaat er eigenlijk over dat structuren naar beneden vallen. Ik ga eventjes zorgen dat hij weer stevig staat. Kom maar. Voilà. Oké, blijven staan. Yep. Zo. En dat is hetgeen wat er ook gebeurt dit jaar en volgend jaar nog meer. Maar dus wat is er gebeurd nu? Voordat er nu eigenlijk een einde aankomt met de energetische poort morgen, is dat eigenlijk in elke mens die op het pad van bewustwording loopt, is eigenlijk morgen staat centraal voor het samenkomen. Het in eenheid komen van een geheelde mannelijke en een geheelde vrouwelijke energie. En daarom is dat ook zo belangrijk voor de soulmate relaties, maar ook nog meer voor tweelingvlamconnecties, waarin dat die ene vrouwelijke energie door één persoon belichaamd wordt en de mannelijke energie door een andere persoon belichaamd wordt. En dan gaat het zelfs niet over man-vrouw, maar het kan ook man-man of vrouw-vrouw zijn, afhankelijk van welke soort relatie je in zit. Maar dus ga je zien dat één veel meer van nature de vrouwelijke energie in zich draagt en de andere veel meer van nature de mannelijke energie. Maar ze hebben ondertussen de eigen energie, dus de eigen mannelijke energie en de eigen vrouwelijke energie geheeld en hebben geleerd hoe dat ze daarmee kunnen samen gaan werken. De mannelijke energieën in de tweelingvlamconnecties, die zijn er nog niet allemaal helemaal. Maar ze zijn zover gevorderd, zover ontwikkeld, zover geheeld, dat ze in staat zijn om vanuit een geheelde versie samen te komen met de vrouwelijke energie. En om vanaf de energetische poort vanaf morgen natuurlijk, die al open is, hè, dat is niet alleen maar morgen, om ook vanuit eenheid samen te komen in een harmonieuze samenwerking, in een relatie of wat dat dan ook is dat die personen zelf kiezen. En dat is hetgeen wat je ook ziet als je gewoon de datum bekijkt. Wat maakt dat dit jaar 11-11 anders is dan andere jaren?
11, 11, 21. Als je 21, het jaar 21, 21 neemt, 2 en 1 wordt 3. En 3 is een getal, een heel sterk getal, een getal van manifestatie, wat dat weer wijst op die eenheid in zichzelf. Want wanneer dat twee eenheden zijnde, als je gewoon kijkt naar de bevruchting, wanneer dat een mannelijke zaadcel en een vrouwelijke eicel samenkomen, dan creëren ze een zygote, een eenheid, die een nieuwe identiteit, een nieuw mens creëert, een nieuw bewustzijn kan laten incarneren op aarde. En dat is hetgeen wat er ook nu gebeurt in energie. Waarbij dat mannelijke en vrouwelijke energie samenkomen en eigenlijk de heilige relatie, de sacred relationship, eigenlijk ontstaat. En van daaruit komen we dan eigenlijk naar volgend jaar, wat dat volgend jaar centraal staat voor het jaar van de missie. Zeker voor lichtwerkers, zeker voor tweelingvlammen, gaat die missie en het samenwerken tussen beide componenten van die connectie, van die eenheid, gaat veel belangrijker worden en gaat veel meer op de voorgrond komen. Waarom? Omdat belangrijk is dat die twee energieën leren samen te komen om samen te werken. Want ze versterken elkaar. Ze vullen elkaar niet aan, want ze zijn heel op zich. Ze kunnen perfect functioneren zonder elkaar. Maar door het feit dat ze samenkomen, creëren ze een extra vortex op zichzelf, waardoor dat ze in staat zijn om nog veel meer dingen te manifesteren en nog veel meer dingen te gaan doen. En, het belangrijkste, zeker bij tweelingvlammen, ze worden een heel groot zuiver kanaal om onvoorwaardelijk liefde naar de aarde neer te laten en te ankeren hier op aarde. En dat is de grootste, een van de grootste missies van tweelingvlammen, namelijk een kanaal zijn voor die zuivere, onvoorwaardelijke liefde. Zodanig dat de andere zielen die hier op aarde leven, maar die geen tweelingvlam zijn en dus nog niet zelf in staat zijn om die hele hoge energie te ankeren en te ontvangen, om dat via hen te ontvangen en ermee in contact te komen. Want die onvoorwaardelijke liefde, die pure zuivere energie, is diep transformerend. En als je een tweelingvlam bent, dan ga je dat ook ondertussen zelf ervaren hebben, hoe krachtig dat de energie van liefde is. Nu, dat is hetgeen wat dan in 2022 gebeurt, waarin dat de lichtwerkers en ook gewoon de mensen op zich eigenlijk zaadjes gaan planten om die nieuwe maatschappij gaan vorm te geven. En daardoor ga je merken dat volgend jaar ook heel veel structuren, bedrijven, manieren die nog steeds vanuit die oude structuren gebeuren, gaat het over onderwijs, het banksysteem, de politieke wereld, de media, echt alles wat we kennen die vanuit mannelijke controle-machtsystemen gebeuren, die gaan op een of andere manier afbrokkelen en dan worden die nieuwe zaadjes geplant, natuurlijk, zodanig dat die in 2023 de vruchten kunnen dragen uit die missie. Dus die missie, herinner u, waarin dat mannelijk en vrouwelijk in die samenwerken, in die zin dat ideeën, nieuwe zaadjes geplant worden vanuit afstemming met die ziel, met het hogere, met het, vanuit de hogere energie, en dat de mannelijke energie dan de actie neemt, maar vanuit die afgestemde actie. En dat is wat je dan ook gaat zien gebeuren volgend jaar, dat heel veel dingen nog gaan afbrokkelen. Maar tegelijkertijd is dat voor het collectief ook weer een trigger om nog meer in hun eigen ascensie te gaan stappen. Om nog meer vanuit die hogere energieën hun leven vorm te geven. Om nog meer vanuit afstemming met hun ziel keuzes te maken om een bepaald leven te leiden. Of om iets niet meer te doen. En hoe meer je dat natuurlijk gaat doen, gaat dan manifesteren vanuit die eenheid in jezelf, hoe meer je vanuit het diamanten bewustzijn, en dus hoe meer je vanuit dat eenheid bewustzijn het leven gaat vormgeven, jouw leven gaat vormgeven. En ook dus vanuit dat bewustzijn op een nieuwe manier relaties gaan vormgeven. En dat is ook hetgeen waar dat ook nu 11-11-3, dus 11-11-21, voor staat. 11, de eenheid in ene persoon, nog eens 11, eenheid in een andere persoon, en die komen samen en vormen 3. Wat uiteindelijk dan de energie van de relatie is. Maar niet relaties zoals de structuren of de template zoals we het altijd gekend hebben, maar vanuit die onvoorwaardelijke liefde. Maar daarvoor is natuurlijk die eenheid in jezelf eerst nodig, die stabiliteit in jezelf eerst nodig. Want zolang dat er nog steeds afhankelijkheid is, dan er nog voorwaarden gekoppeld zijn aan het geven en ontvangen van liefde, of dat er nog heel veel onzekerheid en angsten zijn, dan is jouw basis eigenlijk niet stabiel genoeg. Dus dat is hetgeen waar dat nog heel veel mensen nu op dit moment aan het werken zijn. Dat is ook de reden waarom dat november, december en januari nog heel wankel en heel chaotisch en heel veel angst en lachtrande energieën zullen gevoeld worden door de meeste mensen. Maar weet, zeker als je lichtwerker bent en zeker als je al een tijdje bezig bent met
het werken aan jezelf, het aankijken van angsten en zo meer, en dit het actief ook te transformeren, dan dat je ook heel snel kan vragen naar je team en gewoon ook maar vanuit je eigen intentie kan vragen om de zware, dense energie die loskomt van anderen, van het collectief, dat je dat niet zelf opneemt. Dat is niet jouw taak. De aarde is krachtig genoeg om dat onmiddellijk zelf te transformeren. En daarvoor kan je ook hulp vragen voor de aarde, voor de energie van de aarde, zodat zij in staat is om al die negatieve energieën die loskomen te transformeren. En dan 2023 is dan eigenlijk het jaar waarin dat die vruchten uit die missie, uit het lichtwerk, uit het harde werk van de mensen die volgend jaar, dus eigenlijk het grotere geheel, de collectieve bevolking, die eigenlijk wakker gaat worden en gaat beginnen aan zichzelf te werken, veel meer vanuit licht en liefde keuzes gaat gaan maken, dan ga je zien dat van daaruit eigenlijk de maatschappij ook gaat veranderen. Dat er meer verdraagzaamheid gaat komen, dat er veel meer alternatieve ideeën naar boven gaan komen, dat mensen veel meer open gaan staan voor andere dingen. En niet zomaar meer alles gaan aannemen wat er nu ook verteld wordt in de media of waar dan ook. Dus die nieuwe structuren, ook op maatschappelijk vlak, die beginnen eigenlijk volgend jaar. Die zijn eigenlijk al ontstaan, maar die zijn nog op een te kleine schaal om het gewoon en masse eigenlijk te gaan zien en opgemerkt te worden. En dus eigenlijk meer van 2023 gaat dat nog meer in de verf gezet worden, gaat dat nog veel duidelijker zijn. En gaat eigenlijk die posttraumatische stress van de pandemie, van die donkere nacht, van de ziel, van het collectief, van de aarde, eigenlijk een stukje gezakt zijn. En zitten we in de volgende fase van de collectieve ontwaking, ik ga het zo zeggen. Maar dat wil dus niet zeggen, omdat die energieën, omdat dat zo collectief gestuurd wordt, dat je zelf nog niet nu al het nodige werk kan doen. Want hier gaan we weer. Want zolang dat je ervoor kiest om zelf nu al het nodige werk te doen, dan word je niet gedwongen vanuit het universum. En word je niet in een nauw straatje geduwd en eigenlijk opgesloten. Maar je kiest er zelf voor om uit de matrix te stappen. Om uit het systeem te stappen dat je altijd gekend hebt. En om de dingen te gaan doen dat je voelt diep van binnen in je hart dat mogelijk zijn. En ik weet, het is niet altijd eenvoudig. Zelfs voor mij is het nog steeds heel uitdagend bij momenten. Zeker als die 3D altijd maar constant in je gezicht gegooid wordt. Maar zoals ik al tegen verschillende klanten gezegd heb, kijk wat er gebeurt in je leven. En daar ga je dan ook weer zien wat het is dat je nog weer de volgende stap mag doen. Waar dat er eigenlijk nog schaduwen zijn in jouw energie, dat je nog verder mag gaan uitzeven. Want je zal versteld staan op hoeveel manieren dat je kracht en je macht en je energie weggeeft aan structuren buiten jezelf. Denk maar aan onderwijssystemen en al de verplichtingen daar rond. Denk maar aan de banksystemen en al de regeltjes en extra dingen. Ik had er gisteren nog over met mijn vader ook, de verzekeringen. Hè. Hoeveel mensen, en u, wellicht zal je het ook beamen, maar hoe vaak zin is het niet zo dat mensen jarenlang verzekeringen betalen voor hun auto, voor hun huis of wat dan ook. En op het moment dat ze er dan effectief gebruik willen van maken, dan zijn er weer een heleboel andere regels en manieren waarop dat ze er proberen van onderuit te komen. Jammer genoeg. Maar dat zijn allemaal zaken die de komende jaren gaan veranderen. Maar dat begint natuurlijk altijd en in eerste instantie bij jezelf. En dat is een keuze die je maakt om gewoon anders te gaan leven. Om gewoon nu eindelijk eens te dealen met die shit die je altijd al gewoon hebt weggeduwd en gewoon hebt genegeerd. Dat je nu gewoon aankijkt en zegt van fuck it en we gaan er gewoon voor. Ik moet lachen omdat ik dat zeg, omdat we gisteren met de groep van het groepstraject zelfrealisatie vanuit de hart gedaan bewustzijn, hadden we een live sessie en daar kwam het eigenlijk ook ter sprake. Dat we ons soms nog veel te vaak zelf censureren gewoon omdat we bang zijn voor reacties van anderen. Dus dan daar, soms zeg ik het gewoon, F it all, en ik doe wat ik voel dat nu nodig is. En dan zien we wel verder weer. Dus zolang dat altijd vanuit respect en liefde gebeurt, dan zit je eigenlijk altijd op het juiste pad en doe je eigenlijk niets verkeerd. Zo, dat was het voor vandaag. Ik hoop dat dat je wat meer inzichten mocht krijgen. Niet alleen over het 11-11-portaal van morgen, maar eigenlijk ook over wat er staat te gebeuren de komende 2 jaren. En dat je voor jezelf ook kan gaan kijken van waar je eigenlijk zelf al zit en in die ontwikkeling en waar je mee bezig bent. Ben je inderdaad de dingen van je hart aan het volgen? Of loop je nog gewoon mee in het systeem uit angst om geen geld te hebben of uit angst om
wat dan ook. Welk idee dat je ook hebt of dat je denkt dat er geen weg uit is. Want er is altijd een weg uit. Het is aan jou om die keuze te maken wat hij wilt, hoe dat je leven wil vormgeven, wat hij wil ervaren en zo meer. Nu, zoals altijd, als je dat wenst en je bent er klaar voor, om echt all the way te gaan en gewoon jezelf te gaan healen met de next level, niet zoals dat je het gewoon bent, dan nodig ik je uit in het groepstraject Zelfrealisatie vanuit de hart gedragen bewustzijn. De groepsessies, dus de live sessies, die gaan 2 keer per jaar door, in het voorjaar en het najaar. Nu zijn we halverwege de live sessies van dit najaar. Maar je kan elk moment beginnen. En waarom is dat? Omdat ik merk dat elke week komt er nieuwe informatie vrij rond bepaalde vlammen, rond bepaalde nieuwe technieken en thema's, rond die dingen van de donkere nacht van de ziel, of gewoon het ascensieproces eigenlijk. En bij de ene gaat het al iets vlotter dan de andere. In die zin, als je een aantal werken gedaan hebt, als je een aantal healing gedaan hebt, dan kan het zijn dat je bepaalde weken gewoon veel sneller door iets heen gaat en dan andere weken dat je meer tijd nodig hebt om er doorheen te gaan. Dus daarom is het belangrijk om niet te wachten, maar gewoon van zodra dat je kan en dat je het ook voelt, dat je gewoon ermee aan de slag gaat. En dan maak je eigenlijk het meeste gebruik van wat dat nu beschikbaar gesteld wordt. Ik kan natuurlijk ook 1-op-1 met mij samenwerken, maar daar zitten er wat beperkingen op, omdat ik natuurlijk niet oneindig veel tijd heb. Hè. Er is maar de tijd die er beschikbaar is. Dus daar is er een beperking op. Maar als je dat wilt, kan je mij een berichtje sturen of een mail sturen of contacteren via de website en dan kijken we wel wat er wel nog mogelijk is. Zo, dat was voor nu. Ik wens je alvast een fijne dag. En ik kom zeker deze week wel nog eens online met een video. Ik was weer afgeleid door mijn poezen. Dus je ziet dat de energie en de downloads nog niet volledig voorbij zijn. Dus maar ik kom zeker nog met een nieuw thema waar ik toe geleid word. Heb je zelf een thema of heb je zelf vragen? Wat je mee, meer wilt over weten, dan mag je mij gerust contacteren of gewoon in de box onder de video zetten. En dan maak ik daar weer een nieuwe video over. Mijn poes is aan het roepen. Ik ga eens kijken. Zo, dat was het voor nu. Ik wens je een fantastische dag en tot in de volgende. Dag!